feeling sexy and free. Like glitters raining on me. You're like a shot of pure gold. I think I'm about to explode. I can taste the tension like a cloud of smoke in the air. Now I'm breathing like I'm running, 'cause you're taking me there. Don't you know? Just put me out of control. Hoe zweest ervan of net? Ja, Ja. Is dat zo het werkje? nee. Het komt door het springkussen. De belangrijkste regel is dat de knikkeraar die de laatste knikker in het potje knikkert, die wint. Dus dat betekent ook niks dat net alle knikkers erin hoeven te knikkeren. Degene die net zo goed is in het knikkeren, die kan ik als allerlaatste kan er toch nog winnen. Als ik er niet in raak zitten heb, kan er toch nog terug naar de finales. Ja, dus het is gewoon een beetje een tactisch speeltje. Beetje, ja, een heel erg tactisch speeltje dan ook. Ja. Dus ik even oefenen? Nou, ik ga ze wel aanmoedigen om te oefenen, maar ze woeden net. Geen drang. Hè? Ja, maar hij is meer van voetbal. Gelukkig. Ja, dus ik wat draaibakken voor mijn knikkers. Zo. Dus ik wil op school joh volgen. Gisteren wordt ze niet verlies? Ja. Ja, echt hoor? Ja, soms verlies ik, maar soms win ik. Soms kom ik maar een grote poen vol thuis. Ja. Dus dat is thuis even flink oefenen, of nee? Nou ja, ik oefen niet nooit, dus ik het meest op school. Dus een natuurtalent. Ja. Dus, Ja, en sommige bijen sinds ik wel op school als je maar de best pro. hoe gaat het? Volgens mij gaat het wel goed. Ja, een hele finale of nee? Ja. Henriette! De kampioen? Ja. Ja. Wat dacht je? Ik speel nog even tactisch? Ja, dat dacht ik wel, ja. Bij de laatste twee, alleen toen schoot hij dan erin. Dus... Wat even spannend. Ja, inderdaad. Eerste prijs. En we willen je ook graag uitnodigen om namens ons in de finale naar Slagharen toe te gaan. Hey, hartelijk gefeliciteerd en een applaus. Ik vind het heel mooi als je wat vindt, wat je het verschil hebt, maar dat je ook de uitdruk erbij hebt. Dus dat is wel leuk. Dit is uit het Midden-Cambrium en dat is 450 miljoen jaar. Nou, hier is een bijzonder stukje uit de vrouw van. Die lag in een groef in Denemarken en ik ging de groef in en zij net, zij bleef bij de voorhand, bij de ingang. En de scène stond heel leeg en die schiende precies op dat stukje barnsteen. En er kwam zulke glinstering uit dat ze van de wij eigenlijk schenken in de groef, dat maak ik even zien wat dat verstandje is. Dat weer dus een stukje barnsteen. Je dealen de hobby? Ja, gelukkig wel. Ja, wat gaat het net zo lang terug, hè? Hoe lang nog je auto al? 33 jaar. Zo. Ja. En het verveelt nog altijd net? Nee. Alle jaren gaan de vakanties naar die plek, wat wij ziekje kennen. We're all
going on a summer holiday. No more working for a week or two. Fun and laughter on a summer holiday. No more worries for me or you for a week or two. Ik zie ik wel af op een plakje binnen en ik denk dat is goed vertrouwd. Dat zie ik dus ik wel, jawel. Bij een hulprotte ding zit een vrouw, die een hele dikke spons van, nou dan heb ik een week aan mij seretien omraan. Want dat kopt ik zien aan. Dus ik ga een week een seretien gaan, dus ik denk altijd aan die spons. Zo'n dingen. En dan ben we in Denemarken op Milaan aan het zieken en dan denk ik, ja, we kunnen wel een kiewitshuis zieken wezen, want daar reist heen en daar reist we weer om. En dus ik zeg maar, ja, we ben je ooit even aan een kiewitshuis zieken, want dan vinden we alle keer zeeegeltjes. Nou, dat neem ik kiewitshuis zieken en dat ben mijn gedachten erbij.